Wat doe jij, Mo? Wat doe jij? Ga eens normaal liggen, joh. Ga eens normaal. Nee, ga bij arm doen. Ga eens normaal, joh. Wat deed jij er net? Wat deed jij er net? Mo. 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 Hé, Mo, wat deed jij er net? Ben je gek? Ben je gek voor YouTube? Gek doen voor YouTube? Gek doen voor YouTube? Ja. Gek doen? Ja. Oh, mijn hond is zo gestoord, hè. En het sneeuwt buiten. Heel leuk.